Dit is Sleep Day, My Secret Garden. My mother always told me, be careful what you do. My father said, you got to earn for who you are. I did my best to watch you see, that's what I'm now, he said. Do the things you love the most and make it the best of what you can. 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 Please tell me who you are. My beauty queen, you're my shining star. I wanna be your secret gardener. Sun and rain gives perfect flower. Perfect flowers. Perfect flowers. Sleep Day wie dus de gast in de Noorderwien Radio Studio. En de man zal een plaat uitbrengen bij een label in Polen. De band zelf is in een orenopzet eigenlijk al een paar jaar bij waarom begonnen. Maar vanaf februari dit jaar op Sleep Day, dus Skrikkeldice is maar, zijn wij in deze samenstelling bezig. Vandaar ik de naam Sleep Day. De opnames, of tenminste sowieso eigen muziek en de opnames erbij, dat wie eigenlijk altijd al een verste onderdeel van deze groep. Omdat Dirk Evert, de toetsenman hier, die had een eigen studio. En daar hebben we dus eigenlijk alles opgenomen, terug Dirk Evert als technicus. Op de een of andere manier komt deze man mij heel bekend voor. En dit is ek. Ze is in het Pink Floyd project of zo? Ja, ik ben daar zanger van inderdaad. Een van de zangers. Zo. Hartstikke leuk. We verleden weekend aan spelen in Kattenbra. Hartstikke leuk. Lekker spontaan concert met dat. Ja. Ik dacht dus dat je alleen nog in het Pink Floyd project zie, maar dat is dus net zo. Nee, absoluut niet. Nee, dit is band ik Sleep Day. We hebben dus Joert met spelen. En samen met Eddie, die thuis zit. Ik weet dat is niet. Dat is Dan zit ik mij in een duo. Dus dat is een akoestisch gitaarduo. Komt zeker toch de kredietcrisis dat al die muzikanten in 24 verschillende bandjes zitten? Ja, maar dat een beetje muzikant wijzen en die wil ik dan een beetje % noemen houden. Dan mag je inderdaad wel bezig blijven. Sleep Day is gewoon een oorfacet van wat we graag doen. Zo als ik voor mezelf spreek. Ik werk lekker graag met Sleep Day als mijn Jos alleen. Want daar heb ik een duo met Two Faces. Pink Floyd project had natuurlijk zijn eigen waarde, omdat de Pink Floyd muziek met mij kent, wat wel een hele woord genre is natuurlijk toch wel. Ik zit nog steeds in Friends Connection naar de vierde. Ongitarist Eddie Mulder is ook wel te zien dat er een symfonische rockleefhaver is. Wat is dat toch met die symfonische rockleefhavers? Ze zeggen er al hier een beetje hetzelfde uit. De naam zei het natuurlijk wel, symfonische rock had natuurlijk wel
En progressief is natuurlijk weer dat het vooruitstrevend je te wezen. Symfonisch betekent toch ik vaak dat het met name naar de klassieke muziek weer omgeriepst. En als klassieke muziek goed besjost, dan is dat natuurlijk een enorm brede uitdrukkingswereld. Nou, dat wordt min of meer in feite in dit soort genre ik probeert.